geleden dat we toen zo uitje hadden naar Düsseldorf. Wat een rotdag was dat, hè? Dat takken met de trein. Mens, zeur toch niet? Ja, jij moet niet klagen, hè? Jij kon lekker zitten. Die snotneuzen stonden niet eens voor me op. Ik moest de hele tijd staan. Ja, maar een van die snotneuzen, die kon wel goed gitaar spelen daarom, hoor. Wie was dat ook weer? Ja, dat was Jay de Smet met het liedje Train to Düsseldorf. Een groot applaus.